gaat ze tegen mij. I understand that you're frustrated. I understand that you're frustrated right now. But like, we're both frustrated. Fuck off! Did you have breakfast? What do you want? What's the scary part? The underworld? There's no butter in here. No butter in the fridge? Oh. Bibi vertrekt over een paar uur met haar gastgezin op vakantie naar een ander eiland van Hawaii, Maui. Hoosmoeder Ashley is op cruise in de Caraïben en vliegt rechtstreeks door naar Maui. Dus komt het inpakken en de voorbereiding aan op hoosvader Fred en zijn twee au pairs. En omdat Rebecca al een jaar voor de familie Edwards werkt, vraagt Bibi haar graag om advies. How do you deal if you don't agree with the way Ashley or Fred parents in that moment? So a big thing I do is in the moment you never want to disagree because then the kid gets confused and you're like matching authority, right? So you want to like take a note of it or like just tell Ashley like in a moment where she's calmer and the kids are calmer, like, hey, can we talk about this? Like, I don't really agree with this, or I think maybe it would work a lot better if we did this thing. And then it's a conversation instead of like two people butting heads in the moment. Yeah, I just feel like I experience a little bit of lack of discipline sometimes, which I'm not used to. So I'm having a hard time adjusting, like when they speak back or when they yell and they, cause I'm like, okay, but chill out. Cause I'm trying to care for you and it's not in a malicious intent. So it feels like you're being pushed away when you really want to help. So I'm trying to find like a ground on how to not like push my own feelings away, but also not be like super rude to Ashley and be like, I don't agree with the way you raise your kids, because we're all just trying to figure it out. Yeah, at the end of the day, it's not your kids, and you just like have to come into a headspace of being like, their behavior is not a reflection of me because they're not my kids. Het is wel een aparte manier van opvoeden, maar ik denk dat als je zo lang met een gezin woont, dat je daar gewoon aanpast. Maar ik ben niet zo lang hier, dus alle kleine dingetjes die ik niet normaal vind, om het zo maar even te zeggen, vallen heel erg op. Op een negatieve manier. Let's call the snacks before we go. The snacks. Nah. You have no breakfast yet. Do you want a butter bagel? Okay. Ik heb begrepen dat we in een resort verblijven, omdat het dus een supergrote Edwards family vacation is dat al jaren gepland staat. We hebben verschillende huizen en een resort geboekt en het is allemaal in een gated community. Dus ik vraag me heel erg af of ik Maui echt ga zien eigenlijk. Want als je in een resort zit en er zit een hek omheen. Ja, ik heb geen auto, dus ik weet niet hoe ik weg moet. Dat is ook een dingetje, ja. Als ik vrij ben, dan is het ook niet dat ik zomaar weg kan of zo. Maar ik voel me super overweldigd. En als even later ook hoosmam Ashley er is, kan de vakantie echt beginnen. Na een dag op het strand moet Bibi zorgen dat de drie kinderen eten krijgen. Ze heeft al lasagne, mac and cheese, aardappelen en dino nuggets klaargemaakt. Maar de grote vraag is of de kinderen daar ook zin in hebben. We have strawberries. I want that. I know you don't want them. Do you want blueberries? I have strawberries, blueberries or apples. You need to pick one. I don't want them right now. You want your pasta? No. No pasta. Want your dino nuggets? No. Okay, what are you going to have for dinner, Morgan? Oh, you want fruit? Tell me what fruits you want. No, you want. Morgan, I can't help you if you don't tell me. No, I want mama. So we're going to go there. You want a fruit, correct? Yeah, okay. Do you have fruit for it? Yeah. I don't have some fruit. Strawberries, apples, and fruit. All of them, please get them all. I think it's safe to have. And peas, too. Okay.
strawberry rosin beef. All of it. Just put it, get it all washed, get it all set up. Maar ook op vakantie kan Bibi maar lastig omgaan met het grillige gedrag en de hoge eisen van haar hostman. Dan net, die moeder, ze schreeuwt fucking hard mijn naam. Hè. Echt gewoon, Bibi, jij gaat nu douchen terwijl bedtijdroutine is. Dat kun je echt niet maken, dit en dat, da, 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 da. Ik zeg tegen haar, ik ben heel de middag met jouw kinderen bezig. Ik zit oncomfortabel, want er zit fucking zand in mijn reet. Ik ga dat eruit wassen, ik ga mijn haren wassen, want er zit de hele tijd chloor in. En dan ga je tegen mij lopen schreeuwen, alsof ik een van jouw kinderen ben. En het is niet dat ik het niet heb aangekondigd. Want voordat ik de douche inging, zei ik, ik ga even douchen. Ik kom zo terug. Oké, is goed. Dan had je tegen mij moeten zeggen, Bibi, ik vind het niet een goed idee dat je nu gaat douchen. Dat heeft ze ook niet gezegd, snap je? Gaat ze tegen mij. I understand that you're frustrated right now. But like, we're both frustrated. Fuck off! In huizen Hampshire probeert moeder Deja iedereen in de schoonmaakmodus te krijgen. We do have the clean up really nice because we're gonna have a big game night probably tomorrow night. Everybody wanna have a game night, I think. I'm not sure. Tijdens onze game night komen alle buren en andere vrienden en dan gaan we altijd hetzelfde spel spelen. Ik heb er natuurlijk niet altijd zin in. Soms als we naar een ander huis gaan, denk ik, ga maar lekker. Dan heb ik even het huis voor mij alleen voor 2 uurtjes. Maar ja, het is altijd super gezellig. I do want us to clean up today. Like, okay. Really good. I cleaned that bathroom, Ma, and it just... Somebody didn't sweep. Who's supposed to sweep and mop? Oh, Zal's supposed to sweep and mop the bathroom? No, I forgot. Like, it looks nasty, because, like, I cleaned it, like, the sink was... Well, no, actually, yes, I did. Okay, I'll go look. So I can tell if you swept and mop. I see, like, yes. It's disgusting. Well, I didn't mop. You didn't mop, but you swept. It's nasty, yo. I'm not cleaning that bathroom. I cleaned the whole bathroom, bro. Nope. Say she's bougie. If I put her in the bath and she sees one hair, get it out. So who hair is that? I don't wash my hair in there. It's no not more. Mine. Never is. She always says it's not hers. Cause I don't wash my hair. I don't wash my hair in the bathroom. I wash my hair. But do you brush it there? Yes. I don't brush it in the sink. She'd be like. I mean, I don't brush it in the tub. That hair in the tub is not mine. Ik erger me aan het geschreeuw hier. De eerste maand kon ik het nog wel hebben. Ik denk, nou, dat hoort gewoon bij deze familie, luide stemmen. Nu kan ik het steeds minder verdragen. I'll do the bathroom. Kilo, she took initiative. So you better pick something now. What do you mean pick something? What do you want to clean? Nothing. Are you see, that's lazy, bro. Because, well, I just did the kitchen, so the kitchen isn't dirty. Zach, like, you see these water bottles, you see the coffee. I didn't do that. See, that's, you can't do that when you have the kitchen. Ik woon natuurlijk alleen, dus ik mis het eigenlijk wel om even alleen te zijn in een huis. Ik mis mijn familie, mijn vriendinnen, het eten. So I have to redo the whole kitchen? We could all do it together. Ja, misschien gewoon een beetje heimwee te krijgen.